Hallo en welkom lieve kijkers op RTL De Wit Info in dit rapport over de stad Leuven. Leuven is een prachtige stad in de provincie Vlaams-Brabant in België. Het wordt gekenmerkt door de brouwerijen, het stadhuis met de grote pijlen en die dateert uit de 15e eeuw. Het is ook een universiteitsstad. Inderdaad, meneer Berben. De show van vanavond zal u de stad Leuven laten ontdekken zoals u die nog nooit hebt gezien. Op 22 oktober van dit jaar zijn we met het heel De Wit team naar Leuven gegaan. Het avontuur is net begonnen. We ontdekten een prachtige architectuur op de meeste gebouwen aan de Bondgenotenlaan, waar het team moeite had om te volgen omdat Madame de Win veel te snel ging. Mevrouw De Wit, je bent te snel. Na het lenen van de Bondgenotenlaan kwamen we aan op het Ladeuzenplein. Dit relatief groot plein omvat zowel de majestueuze Universiteitsbibliotheek als de werk van Jan Fabre de Totem, die een kever op een naald vertegenwoordigt. Na het waaien bij de Totempel ontmoeten we Vanske. Dat is een sculptuur uit het centrum van de Universiteitsstad Leuven. De volledige naam is Fons Sapientiae, of Bron van Wijsheid, in het Latijn. De sculptuur beeldt een student uit die een boek leest dat de wiskundige formule van geluk geeft, terwijl hij een vloeistof in zijn hoofd giet die kennis voorstelt. Tijdens de vakantie voor studenten wordt de fonteinvloeistof bier omdat alcohol water is. Helaas zijn er paar nuffels die de fontein verwarren met publieke toilet. Ondanks deze beelden kunnen de gevoeligheid van sommige kijkers kenden. Attends, il est où Sacha? Sacha, mais qu'est-ce qu'il faut, putain? Sacha! Mais qu'est-ce qu'il faut pas pisser là-dedans, mec. Non, mais je croyais que c'était une toilette. Ouais, c'est ce qu'ils disent tous, ouais. Il a pissé dedans. Laten we naar het meest symbolische monument van Leuven gaan, het stadhuis. Het wordt beschouwd als een meesterwerk van de burgerlijke gotische architectuur in België. De bouw begon in de 15e eeuw. De architecten zijn Mathieu de Layen, Sulpicius van Voorst en Jan II Keldermans. De Oude Markt is een levendig en schatterig stadsplein met barretjes en openluchtrestaurant in rijkelijk gedecoreerd herenhuizen. Het is ook de langste straat bestaande uit cafés in België, waaronder de Côte Madame, dat is een standbeeld op een bankje van de Oude Markt die de eigenaar van Studenkoets vertegenwoordigt. Om ons bezoek te beginnen, bezoekten we het Begijnhof uit 1232. Die is opgezet om plaats te beginnen aan 90 studenten en een paar hoogleraren. Rebonjour allemaal, alle femelles. Je vous retrouve en français cette fois-ci, parce que le néerlandais ça va bien un moment, mais on a bien senti que c'était un petit peu compliqué de suivre, hein? Voilà ce qui arrive quand on n'étudie pas ce TP. Enfin, merci d'être resté jusqu'à la fin du reportage. Ça a été un vrai plaisir de travailler avec toute la team de WIT pour le réaliser. D'ailleurs, j'aimerais remercier notre patron pour avoir organisé cette sortie, parce qu'on fait beaucoup de grammaire, mais quand on voit la lumière du jour, c'est très plaisir. Leuven est vraiment une ville magnifique, tout comme les gens qui y habitent, parce que les Flamands qui viennent à Leuven en mode touriste ne sont pas très sympathiques avec les petits ballons. Bref. Je vous souhaite une très bonne journée sur De Wit Info et on se retrouve la semaine prochaine pour un nouveau reportage. Allez, dag iedereen.